Maandagmorgen 15 februari 1988. Een vroege bedrijvigheid in de haven van Breskens. De vissersvloot maakt zich klaar voor een weekje Noordzee. In deze presentatie krijgt u een samenvatting te zien van zo'n weekje Noordzee. Te gast op de Maria, de Breskens 43, maken we kennis met de verschillende aspecten van het vissersleven. Een bijzonder en soms hard bestaan. De haven van Breskens telt 3 grote kotters, waaronder de Maria en ongeveer 20 kleintjes. Ondanks de bedrijvigheid ligt de haven er rustig bij. Deze maandagmorgen is helder en zonnig. Een aangenaam vooruitzicht voor 2 onervaren landrotten die verantwoordelijk zijn voor deze reportage. De tijd zou het leren. Zoals bijna overal staan ook hier de beste stuurlui aan wal. De trossen kunnen los, het ruime sop tegemoet. We laten de haven achter ons. Samen met de Breskens 57 varen we richting Noordzee. De 57 is, evenals de 43, gebouwd in Stellendam door Maaskant Shipyards. Eigenaar van de 43 is Jaap Aalbrechts, 39 jaar en al vanaf 1963 visser. Voor de Maria heeft hij al 5 andere schepen bevaren. De Maria is zijn grootste schip. 40 meter lang, 9 meter breed en een gewicht van 8000 kilo. Normaal telt de Maria 8 bemanningsleden, maar deze week ontbreekt Oosterling senior wegens ziekte. Als de plaats van bestemming is bereikt, kunnen de netten voor het eerst overboord. De 43 is een zogenaamde beamer. De netten hangen aan een boomkorven naast het schip. Gedurende de eerste trek wordt aan dek alles in gereedheid gebracht om de eerste vis zo snel mogelijk te verwerken. Een trek duurt gemiddeld 2 uur. Het halen van de netten kost een kwartier, zodat er ongeveer per dag 10 trekken gedaan worden. Van maandag tot donderdagavond. Vrijdags keert het schip weer terug naar Breskens.
Voor het eerst deze week worden de netten naar boven gehaald. Een slechte vangst, veel rommel, weinig vis. De vissen worden voor in het schip grof geselecteerd en gescheiden van de rommel. Daarna worden ze teruggespoeld en gestript. De bemanning wisselen elkaar volgens een vast schema af. Er wordt 8 uur gewerkt en 4 uur gerust. Een ritme dat er tot vrijdag in zit. Zo treffen we in de stuurhut ook vaak Izaak of Jan aan. Men gaat ervan uit dat ieder bemanningslid alles moet kunnen. Natuurlijk is er in vergelijking met vroegere tijden enorm veel veranderd. De schepen zijn modern en luxe uitgevoerd met zeer geavanceerde apparatuur, zoals telex, echoloot, radar, een videoplotter, etc. Essentiële gegevens als route en vangst worden door de boordcomputer opgeslagen. Voor de tweede keer deze maandag worden de netten gehaald.
uitgezochte vis wordt weer teruggespoeld en schoongemaakt. Voor ervaren vissers een routineklus. De ingewanden vinden gretig aftrek. In het ruim wordt de schoongemaakte vis opgeslagen. Tegen het vallen van de avond zijn de meesten alweer gewend aan het ritme van de werkzaamheden. Hard werken betekent natuurlijk stevig eten. Ook 's nachts gaat het halen gewoon door. De Breskens 43 vist op platvis zoals tong, tarbot, schol en griet. De gemiddelde vangst ligt zo tussen de 10 en 20 ton.
Naarmate de week vordert, neemt de wind wat toe en dat is voor ons landrotten een aparte ervaring. Omdat de wind niet zo snel gaat liggen, moet cameraassistent Anton zelf snel gaan liggen om het innerlijke te kalmeren. De bemanning van de Maria is niet alleen ingesteld op verschillende weertypes, ook verschillende werkzaamheden, verwacht en onverwacht, worden snel uitgevoerd, zoals deze reparatie. Langzamerhand wordt weer koers gezet richting Thuishaven. Vrijdag, vroeg. We zijn weer terug in de haven van Breskens. De vangst wordt met gepaste trots en voorzichtigheid aan wal gebracht. Het tastbare resultaat van deze werkweek. Hiermee begint de drukte voor de vishandel en eindigt die voor de bemanning van de Maria, de Breskens 43.